Homo's zijn ziek. Dat wil zeggen, dat vindt de Amsterdamse opera bij een Ralbach. Ja, er zijn ook mensen die dat vroeger dachten... en die dachten, weet je wat, misschien als ik ziek ben... kan ik ervan genezen worden. Dan moet ik dus in therapie. En dat heeft u gedaan, meneer Kremer. Ja. Kunt u vertellen waarom u dacht dat u ziek was? Het werd eigenlijk gepredikt binnen onze kerk. Toen ik 16 jaar was, had ik al geaccepteerd dat ik homoseksueel was. En door omstandigheden in mijn jonge leventje toentertijd kwam ik in een volle evangelie gemeente terecht. Dat is vergelijkbaar met een Pinksterkerk, een Pinkstergemeente. En die bood mij een omgeving waar ik mij wel bij voelde. Dat had ik ook nodig, warmte en ja, liefde zoals je wilt. Er was echter wel één ding wat dan bij mij zou moeten veranderen. Want toen ik vertelde dat ik homoseksueel was, was dat niet zo de bedoeling. En ik mocht lid worden van de gemeente, maar dan moest ik wel mijn homoseksualiteit afzweren, om het maar zo te zeggen. U was in dat warme gezin gekomen, maar voor die tijd was u al een keer in een pleeggezin geweest... waar u misbruikt was door een pleegvader, hè? Ja. Zoals ik al zei, toen ik 18, 19 was mijn leven niet echt van een leien dakje gegaan. Ik kom uit een gezin van emotioneel verwaarlozing, maar ook later in een pleeggezin waar ik seksueel misbruikt werd. Dus je hebt nogal wat meegemaakt en dan is het niet gek dat je graag bij een familie wil horen die jou wel met warmte wil omringen. Nou, wat deed u eraan om van die homoseksualiteit af te komen? Alles. Toch niet vrouwen? Nou ja, uiteindelijk was dat wel het doel natuurlijk. Hè, om uiteindelijk dan als kroon op het werk van God met een vrouw te trouwen. En eventueel kinderen te krijgen. Dat is overigens gelukt, want ik heb 4 kinderen. Maar om op de vraag antwoord te geven, wat heb je nou gedaan? Vooraleerst word je gebombardeerd met allerlei bijbelteksten. Waarom het nou werkelijk zo is dat homoseksualiteit niet mag. En dat is duidelijk, hè? Ik bedoel, daar is geen misverstand over in de geschriften. In de geschriften niet, nee. Anno 2012 zijn er natuurlijk een hoop vragen over te stellen waarom dat zo is. Maar zowel in het Oude als in het Nieuwe Testament meent men toch hele duidelijke verzen te herkennen... waarin men zegt, dit kan niet, dit mag niet, dit is niet wat God wil in jouw leven. Hoe oud was u toen u dat verteld werd? 18 jaar. 18 jaar. Jong. Hoe oud was u toen u ging trouwen? Toen ik ging trouwen, dan moet ik even goed rekenen, 19. 19? Ja, een klein jaar later. Ja. Heeft u tegen uw vrouw gezegd... ik ben eigenlijk homo, maar ik probeer hetero te worden? Nee, ik heb niet gezegd ik ben eigenlijk homo. Ik heb gezegd ik ben homo. Maar ze wilde toch met u trouwen? Ze wilde toch met me trouwen, omdat zij van kinds af aan al opgegroeid was... in een dergelijke radicaal of fanatieke gemeente, om het zo maar te zeggen. En dat was met haar met de paplepel ingegoten. En zij was er volledig van overtuigd, vanuit haar opvoeding... dat voor God niets onmogelijk was. Dus ook verandering, of genezing, zoals sommigen durven te zeggen... van homoseksualiteit behoort dan tot de mogelijkheden van God. Ja, we hoeven niet de details helemaal te horen... maar als je trouwt en uiteindelijk ook kinderen krijgt... dan betekent dat het huwelijk dus toch ook wel enigszins geconsumeerd werd met die dame. Ja, zeker. Ik kan me nog goed herinneren en dat klinkt wat lachwekkend. Ik schrijf het in mijn boek als voorbeeld. Hoewel het eigenlijk heel intriest is. Maar een jaar na mijn huwelijk hebben toentertijd mijn vrouw en ik gebak gegeten bij mijn schoonouders... omdat het mij gelukt was. Omdat het u gelukt was om het met uw vrouw te doen? Ja, daar komt het op neer. En uiteindelijk is daar een aantal kinderen uit voortgekomen? Ja, zo is het, ja. Nu even die therapie. Want u zei, ik heb er alles aan gedaan om te genezen. Ik neem aan bidden in dat geval. Ja, zeker. Maar ook praktische dingen die meer op het terrein van de volksgezondheid liggen. Ja, zeker. Kijk, ik ben naar Amerika gegaan. Hè. Er zijn mensen daar actief die grote werken hebben, grote organisaties hebben... waarin het doel is om van mensen die homoseksueel zijn heteroseksuelen te maken. Met name vanuit een christelijke achtergrond uiteraard. Daar worden dagelijks mensen geconfronteerd met deze bijbelversen. Maar daarnaast een praktische therapie gegeven. En dan moet je denken aan gedragsveranderingen. Je moet vooral denken aan zaken van, nou ja goed, zodra er een homoseksuele gedachte bij jou in je gedachten opkomt, dan moet je dat meteen proberen te elimineren, zodat dat niet zich uit in allerlei
gedrag wat ongewenst is. En moet je dan jezelf straffen als je toch weer aan een of andere verleiding bezweken bent? Dat je dan onder een koude douche moet gaan staan? Dat ligt maar net, nou zover ging het nou weer niet. Het ligt maar net aan wat je onder straf verstaat. Maar in ieder geval, het bidden om vergeving is natuurlijk een logisch gevolg als je een zonde begaat. En natuurlijk moet je dan bidden om vergeving. Het liefst al publiek in de gemeente of in de groep waar je bent, om te vertellen wat je dan eventueel misdaan zou hebben. En, dus dan ontwikkel je een enorme schaamtecultuur daarvoor? Ja, zeker. Ja, zeker. En schuldgevoel ook. Want je mag niet zijn zoals je bent. Je moet je anders voordoen in sommige gevallen. Of je zou je eigenlijk anders moeten voelen dan dat je je eigenlijk in principe voelt. En dat is natuurlijk wel erg lastig. En dacht u dat het ging? Ik ben er zelf, en dat is geen sinecure, toch bijna 10 jaar, of ruim 10 jaar, van overtuigd geweest dat het mij gelukt was. Dat u het overwonnen had? Dat ik het overwonnen had, ja. En 10 jaar lang heb ik niets met mijn homoseksualiteit gedaan, of amper niets. Maar ook niet gevoeld? Nee, dat is juist het punt. Want als je heel echt eerlijk bij jezelf naar binnen durft te kijken, op stille momenten, ondanks dat je nog zo'n grote mond hebt dat het je gelukt is, en dat je in het land spreekt in allerlei kerken dat het je gelukt is om van homoseksualiteit los te komen, op de stille momenten, als je bij jezelf na durft te denken en naar binnen kijkt, dan kom je er eigenlijk achter, joh, in principe ben je gewoon helemaal niet veranderd. Alleen je richt je op andere dingen en je probeert er zo weinig mogelijk aandacht aan te besteden. U heeft het als een soort evangelie gezien, hè? Want u heeft echt geprobeerd andere mensen daar dus ook niet alleen mee te helpen, maar ook van te overtuigen. Ja. Op het moment dat je er zelf van overtuigd bent, en zodra je dat aan het publiek durft te verkondigen, toen kwam er een hoos over me heen van mensen die met hetzelfde probleem worstelden. Ja. Die christen waren en tegen hun homoseksualiteit aanliepen. Daarvan door de gemeente of door de predikant of wie dan ook, hun familie, ermee werden geconfronteerd dat dat niet mocht. Wat moet je dan? Hoeveel van die mensen had u om u heen die u probeerde te helpen, te genezen, of hoe we het ook noemen? Op een gegeven moment heb ik een stichting gevormd en we hadden daar, ik weet het niet meer precies, maar een 10, 20 man voor werken. Honderden of misschien wel duizenden mensen hebben in die tijd deze stichting benaderd. Had u ook contact met de stichting Different, waar het dan vandaag over gaat, die dan therapie beloven waarin ze een redelijke kans op succes hebben? Ja, nee, Stichting Different bestond toen niet. We hadden toen EHAH, Evangelische Hulp aan Homofielen. Dat werd verbasterd door dat eerste hulp aan homofielen, maar dat was het echt niet. Dat is een inkoppertje, hè? Dat is een inkoppertje natuurlijk. Dan ben je ook de Europa Cup niet mee? Ja, precies. Nee. Maar goed, evangelische hulp. Dat werd later Stichting Onze Weg. En dat is volgens mij nu deze stichting Different. Het hangt onder dezelfde christelijke paraplu. Wat overigens een gerespecteerde, overkoepelend orgaan is, hè, tot heil des volks. Maar wat vindt u van die therapie? De therapie, het is een... ik zou bijna kunnen vragen hoeveel moeite zou het mij kosten om voor jou een homo te maken? Heel veel moeite. Ja, voilà. Echt heel erg. Heel veel moeite, precies. Nou, maar er is, ik geloof 10 of 15 jaar geleden, misschien wel 20 jaar geleden, is professor Swaap, die inmiddels wereldberoemd is, dankzij zijn boek over het brein, heeft toen al gezegd, dat was een omstreden uitspraak, het zit gewoon hier in die kop. Het zit in de hersenen, het is een fysieke kwestie. Voilà. U zegt nu voilà, maar u heeft er vrij lang over gedaan tot een inzicht te komen. Ja, zeker. Dr. Swaap was toen ook wel in het nieuws, maar niet zo prominent als nu. Toen hadden we ook nog geen internet in de jaren 80, in begin jaren 80. Dus je voelt ook veel meer dat je alleen daarmee worstelt. Maar het was natuurlijk onwenselijk gedrag. Het was absoluut onwenselijk gedrag, ja. En juist op dat gedrag werd gefocust. Proberen om van je gedrag zodanig te veranderen dat je op zijn minst heteroseksueel leek. Ja, we hadden heel graag beeld willen hebben, want ik begrijp dat u ook bij de Evangelische Omroep nog wel eens hebt opgetreden in die tijd om op die manier mensen te overtuigen. Maar dat zit ook niet in uw eigen archief, begrijp ik. Jawel hoor, ik heb het nog wel op de oude VHS-banden staan. In 1984 zat ik bij de Evangelische Omroep aan zo'n tafel waar werd er nog 40 minuten alleen met mij gesproken. Ja, dat was het is toch anders, hè? Ja. Maar het maakt niet uit. Maar ik was ervan overtuigd en heb ik daar toen op televisie ook verteld dat het mij gelukt was. Heeft u het idee dat u nou heel veel mensen in de problemen hebt gebracht met uw boodschap? Ik denk dat je het andersom moet zien. De mensen die bij mij toen de tijd aanbelden, of mensen die met mij samenwerkten, die hadden zelf het probleem met hun homoseksualiteit. En die hadden eindelijk iemand gevonden bij wie ze minimaal hun verhaal konden doen. Van joh, hier worstel ik mee, hoe kom ik daar los van? En zodra je je verhaal kan doen en je kan erover communiceren, dat is al heel wat. Dat voelt al prettig. Ja, maar je moet natuurlijk aanvaarden dat je bent wie je bent in plaats van je daartegen te vechten. Ja, tuurlijk. Achteraf is het dus waanzin. U hebt ze in die zin wel in de problemen gebracht. Achteraf is het waanzin om te proberen om mensen van hun homoseksualiteit af te helpen en er heteroseksuelen van te maken. En dat is helaas vandaag de
gek voor woorden, anno 2012, is kennelijk nog steeds het geval. Ja, is dat niet iets voor u eigenlijk, voor inspectie van de gezondheidszorg? Dat je mensen die beloven dat ze dit soort therapieën doen, dat u die aanpakt? Inderdaad. Kijk, dit is natuurlijk een tragisch verhaal eigenlijk. Vroeger was homoseksualiteit, zeker in bepaalde kringen, maar ook onder bepaalde wetenschappers, een ziekte. Nou, dat is sinds enkele tientallen jaren niet meer het geval. U bent huisarts geweest, hè? Ja. Heeft u het in die tijd dat u huisarts was wel eens meegemaakt dat een patiënt dacht dat hij een patiënt was omdat hij homoseksueel was? Nee, dat heb ik nooit meegemaakt. Maar ik weet dat het in Nederland voorkwam en zeker in Amerika, in grote kringen. Maar we weten tegenwoordig, zeker als je zo'n therapie bedrijft, dat ideologisch, religieus geïnspireerd is, maar wetenschappelijk onderbouwd van geen kant. Maar waarom pakt u dan die stichting niet aan? Omdat we daar vandaag of gisteren pas van gehoord hebben. Dus dat gaat u doen? Ja. Ja. Want mevrouw Torenburg, het is ook in de Kamer, althans de wandelgangen even aan de orde geweest vandaag, omdat die therapie notabene ook vergoed werd of wordt. Ik weet niet precies wat ik moet zeggen, want de minister heeft er geen misverstand over laten bestaan dat dat niet kan. Maar de verzekeringsmaatschappijen zeggen we moeten wel, want het staat zo in de regeltjes dat je dat soort therapieën moet vergoeden. Hoe zit dat? Daar is al wel discussie over of het in de toekomst ook nog zou zijn. Maar toen ik het hoorde, dacht ik echt, het moet niet veel gekker worden hier. En het verbaasde mij wel even dat het de eerste keer is... Een beetje een Geert Wilders-achtige opmerking is dat. Het moet niet veel gekker worden. Ja, maar het is wel zo dat er een beeld ontstaat alsof het een ziekte is die je moet genezen, waardoor je niet mag zijn wie je bent. Dat vond ik al heel erg schokkend, dat er dus een behandeling voor zou zijn. Maar tegelijkertijd krijgen we natuurlijk wel vandaag bericht, en daarom is het zo belangrijk dat de inspectie daarnaar kijkt, dat het weer niet zo is dat het een organisatie is die gaat kijken hoe mensen juist sterker kunnen worden. Ik vind het een vreemd verhaal, maar ik wil wel dat de inspectie daar dan bovenop gaat zitten om te kijken wat is er nou in vredesnaam aan de hand. Rafael, wat was het moment, want het is natuurlijk toch een persoonlijk verhaal ook wat u hier vertelt. Wat was het moment dat u na al die jaren van evangeliseren erachter kwam dat het beest toch sterker was, om het maar zo te zeggen? Er is geen moment aan te wijzen. Het is een proces waarbij je steeds meer met jezelf geconfronteerd wordt en uiteindelijk er niet onderuit komt als je eerlijk bij jezelf bent. Van ja, je kan nog zoveel bijbelteksten geven en nog zoveel therapie geven, maar ik ben zoals ik ben. En het moment dat ik het ondertussen ook 25 jaar geleden voor mezelf heb geaccepteerd, op dat moment voel je je pas waarlijk of echt vrij. En dat is wel grappig. Toen heb ik echte therapie ook gevolgd. Ik raakte maandenlang ook in het ziekenhuis. Op dat moment heb ik ook mijn naam veranderd overigens. Mijn roepnaam is Raf, mijn doopnaam is Rafael. Rafael betekent de God die geneest. Op dat moment was ik werkelijk genezen, want toen kon ik zijn wie ik was. Met een nog ben volledige vandaag. Wat zei uw vrouw? Mijn vrouw die zei op het moment toen ik opgenomen in het ziekenhuis, dit is het moment om jou te scheiden, maar je gaat de weg van de duivel nu. Door te kiezen voor een ziekenhuisopname. Dat geeft een beetje aan de fanatieke hoek waar je aan moet denken van mensen die zich bezighouden met deze therapieën, waaronder bijvoorbeeld zo'n stichting Different, hoewel ik de mensen zelf niet ken. Maar als dit jouw doel is om van iemand die homoseksueel is heteroseksueel te maken, dan heb je niet het doel voor ogen om iemand te helpen in zijn of haar ontwikkeling, om te zijn wie hij of zij is, waardoor het eigenlijk een gevaar is voor de volksgezondheid of voor jouw gezondheid, in plaats van dat je iemand helpt. En uw kinderen? Mijn kinderen waren natuurlijk erg klein toen ik ging scheiden. 20 jaar later, 10, 15 jaar later, toen ze volwassen werden, kozen zij voor dezelfde radicale fanatieke kerk. En verbraken daardoor al het contact, omdat papa nu helemaal de weg van de duivel ging. Dat is wel veranderd sinds 1,5 jaar. Mijn oudste dochter die heeft daar nu een heel meer genuanceerd beeld bij, waardoor je ook ziet dat haar denkbeelden veranderen en meer opening geeft aan mij. Maar zijn als dus persoon. 2 kinderen met wie u geen contact heeft om deze reden? Er zijn 3 kinderen waar ik geen contact mee heb en een aantal kleinkinderen geboren die ik niet eens van naam ken. Nou, dat is al een hoge prijs die u moet betalen. Ja, dat is een prijs die je betaalt om voor jezelf te kiezen. Bent u nog gelovig eigenlijk? Ja, ik geloof in God, punt. Dat betekent dat ik dus niet actief ben in enige kerk of welke vereniging dan ook. Persoonlijk gebeuren, daar heeft de ander niets mee van doen. En dat beleef ik bij mijzelf van binnen en daar houden we het bij. En met uw vrouw heeft u dus ook helemaal geen contact meer? Nee, al jaren niet meer. Mijn kinderen zijn volwassen, dus nee, dat is niet meer het geval. Pijnlijk eigenlijk zo'n godsdienst, hè? Ja, dat is zeker. Op het moment dat je van welke richting je dan ook kiest, religieus gezien, of dat nou een christelijke richting is of een islamitische richting of welke richting dan ook, waarbij je niet jezelf mag zijn, dan kies je volgens mij voor een richting die niet gezond voor je is en wat invloed heeft op jou en uiteindelijk kan leiden tot excessen. Ja.